Kijk, laten we hem gewoon even draaien. Want ja, je had pas geleden had je nog iets, ja, was er nog iets met je dochtertje, hè, dat je dacht van, hé, het gaat niet helemaal goed met haar. Wat gebeurde er? Ja, ze was heel, heel verdrietig, heel, heel erg overstuur, zeg maar. En ja, ik voelde gewoon dat zij iets aan mij wilde vertellen. En, ja, en was dat al een aantal dagen dat ze wat onrustig was? Of, ja, ja. En had je ook een idee van hoe dat kwam, dat ze zo onrustig nee, was? Nee, eigenlijk niet. Nee, nee. Nee. Nee, en was er veel gebeurd misschien in een bepaalde periode daarvoor? Dat ze veel prikkels heeft gehad? Of eigenlijk niet meer wat ik me eigenlijk kan herinneren. Maar ja, toen dacht ik dus van ja, zij wil gewoon iets vertellen. En waarom dacht je dan? Omdat ik dat van jou heb geleerd eigenlijk. Ja, en wat zag je? Ja, zij ze was aan het huilen, zeg maar. Maar ja, ik voelde dat ze iets wilde vertellen. Maar ze kan natuurlijk nog niet praten. Dus toen dacht ik van ja, ik ga gewoon met haar even op een rustig plekje zitten. En haar laten weten dat ik voor haar ben. En haar haar gang laten gaan. Mm-hmm. Dus toen ben ik inderdaad boven op het bed gaan zitten. Heb ik haar bij me genomen. En heb gezegd, jij kan nu vertellen tegen mij wat er aan de hand is. Je mag alles tegen mij zeggen. En toen begon ze. Ja. En, ja. Dus jij gaf eigenlijk het signaal van ga maar, nu, ga het ja, maar doen. Ja. En dat begreep ze dus. Dat begreep ze. En toen begon ze ook gelijk harder te huilen of was ze daarvoor stil? Of ze was daarvoor stil eigenlijk. Ja. Ja, en toen ik heb gezegd, ja, ik weet dat er iets aan de hand is. Ja. En ik snap dat jij het nog niet kan vertellen tegen mij. Dus daarom gaan we nu, mag jij het nu, we met z'n tweeën één op één zijn, mag jij je verhaaltje tegen mij vertellen. En toen begon ze dus heel hard te huilen. Ja. Echt heel hard. En hoe was dat voor jou? Moeilijk. Vind ik heel verdrietig om te zien dat er iets is, zeg maar. Maar wel fijn dat ze het kan vertellen, zeg maar. Fijn dat ik haar die mogelijkheid kan geven. En zat ze bij jou op schoot toen ze huilde, of was het? Ja, ik had haar zeg maar, ze was nog echt een baby, dus ik had haar echt vast in mijn armen. En eerst was het heel, heel bewegelijk, echt bewegelijk aan het huilen. En dat werd dus steeds minder en minder, totdat ze uiteindelijk dus ja, haar verhaal had gedaan. En toen keek ze mij ook echt aan en het gaf me een knuffel. Bizar.